Venray beweegt, Venray danst. In deze tijd is het natuurlijk extra belangrijk dat we blijven sporten. Daarom gaan we iedere dag samen bewegen. Wij gaan dit doen in samenwerking met het Danshuis. Wij zelf, Jansen, Dansen en Sporten. Gemeente Venray natuurlijk, Venray beweegt. En degene die voor onze filmpjes gaan opnemen, Pelamaas TV. Natuurlijk willen we voor iedere leeftijd wat aanbieden. Daarom gaan we filmpjes posten voor kinderen, voor volwassenen, maar ook voor ouderen. We wensen jullie allemaal veel succes en doe je best! Hey, hallo allemaal, daar zijn we weer. Vandaag gaan we Zumba doen. Dus zet je stoelen, tafels aan de kant, zodat je genoeg ruimte hebt. We gaan beginnen. Oké, klap maar mee in je handen. Yes! Oké, we gaan 4 keer tikken. Rechts en links. Klaar. Tik. En je doet je handen uit. Uit. Hoog, hoog. En zwaai naar beneden. Super. Handen gaan uit. Maak een rolletje. Hoog. En laag. Midden. Duw je heupen. Doe het nog een keer. Hoog. Midden. Kruis je handen. 1, 2, hey! Hey! En wij vinden het altijd leuk als je mee. Hey! Hey! En dat mag thuis ook, hè? Hey! Hey! Tik 4 keer, zij. Handen gaan. Uit, hoog. Go, zegt hij, hè? Zij. Go. Stappen. Hop. Trek iets aan. 1, 2, hop. 1, 2. Oké, stap 4 keer in de hoek. 1, 2, 3. En cha-cha, opzij. Yes. Als je wil kun je die arm die je voor hebt even mooi in de beweging mee naar voren meenemen. Let wel even op voor je tv dat je er niet af... Ja, of je lampen. Als die laag hangen. Oké, je armen gaan mee. 1. Oké, en we kunnen wel een beetje groter, hè? Klaar. Hey. Ja, super. Een beetje zakken. Tik 4 keer zij. Go. Armen gaan. Zij. En was de ramen. Misschien moet je dat thuis nog wel doen. Kun je vast oefenen. Zij. Kruis je handen. 1, 2, hey! Ik wil net de andere kant op. Hey! Laat je horen! Hey! Tik 4 keer! Handen gaan. Zij. En zwaai naar beneden. Go! En stap naar rechts. Trek aan. 1, 2, hop. Nou, zoals je eigenlijk even moet roeien, hè? Roei. Hop. Even aan de kant. Ja. 4 keer stappen in de hoek. En als je kan, probeer eens die voeten van de grond te tillen. Cha-cha. 1, 2. Ja, ik vergat ze even. 3, daar komen ze. Ja, daar komen ze. Hop. 2, 3. Hop. Super! Heb je je gitaar meegenomen, Petra? Ja! Klaar! En je mag Ja, ik heb een iets andere gitaar als wat jij hebt. En hop! Super! We gaan meteen verder naar het volgende nummer. Klap weer in je handen. En natuurlijk mag het hele gezin meedoen, hè? Weet je wat ik nu even doe? Ik draai me even op. Springen! Ja! Nou, 4 step, klaar. Kom maar in mijn huisje. Dus je gaat 1, 2, hoog. Casa, hè, is huis. Ja, daarom zei ik, kom maar in mijn huisje. Trek eens naar beneden. Swing mee. En alles mag lekker los. Duw je heup naar voren, klaar. Laat zien wat je in huis hebt. Trek hem aan. Hop. Oké, pop it, lock it. 1, 2, zit. 1, 2, zit. Duw je heup opzij.
Shake, shake. Andere kant. Oké, duw je weer naar voren. Hop. Alles mag mee shaken, hè. Trek hem aan. Hey. Super. Handen gaan om en om naar voren. Boven je hoofd. Oké, Peter, we gaan even testen wie het laagste kan. Hallo, can you go, hè? Hallo. Tik de grond aan. Hey, hey. Oh. Kom maar in mijn huisje. Trek iets aan naar beneden. Stap op de plaats. Oké, we stappen dadelijk om en om uit. Komt ie aan. Een beetje sneller. Single, single, dubbel. Duw weg. 1. Nu 2. En je mag zelf weten wat je met die handen doet. Ik duw ze naar beneden, Peter, en laat ze lekker meegaan. Ja. Oh, de helikopter komt eraan. Wissel. En we willen jullie weer horen, hè? Komt-ie. Hey, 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 hey. Handen gaan om en om naar voren. Your body go. Oké, dit is wel leuk om even een wedstrijdje thuis te doen, hè? Wie het laagste kan. A little low. Tik hem aan. Hey. 1, 2, hoog. Ja, trek gewoon iets aan. lekker stoppen. Hey. Hey, doe me nog een keer. Kom maar in mijn huisje. 1, 2, hoog. Trek iets aan, naar beneden. Handen om en om voor. Go. Drop it low. Laatste keer naar beneden. A little low. Tik hem aan. Stap uit. Sneller. Duw jezelf weg. 1, 1. Firehouse. Oké, eindig met een huisje. Super. Oké, we gaan er nog eentje doen. Stap op de plaats. Hop. En als je kan mag je over je hak meedraaien. Wissel. I know it isn't easy. Ja, ik zet juist mijn voet naar buiten, maar dat maakt nog niet veel uit, hè? Golfjes, klaar. Ja. We zitten even op Hawaii, dat zou heel mooi zijn. Tik naar voren. Oké, we springen en we duwen. Snel op, die komt-ie. Hey. Midden. Hey. Naar links. Hey. Midden. Mamo voor, klaar. Sexy mami. Woe. Wissel. Oké, we gaan onze nagels drogen. Klaar. Droog ze. 1, 2, wissel. Hop. Ja, duw weer die heup naar voren. Hè. Of eet je die druppels van je... Dat kan ook je handen drogen omdat je ze op te wassen. Ja. Paardje rijden. Wissel. Doe nog een keer. Klaar. Hop. Je gaat achter elkaar. Golfjes. We tikken naar voren. Die handen, doe ze in de lucht. Kijk uit voor je lamp. Voor alle mama's. Shake it, mama. Dat is nog net niet dat Ties dat zegt. Hey, hey. Schudden. 1, 2, 3. Klaar. Je trekt iets over je heen. En als je heel veel ruimte hebt, Ja, zeg je wat groter, hè? Ja. Golfjes. Tik naar voren. Oké,
Oké, we gaan eigenlijk weer boksen. En als je wil, kunnen die knieën wat hoger. Hey! Hey! Kom eens aan! Hey! Ja, voor die laatste dan. Hey! Nou, en als je dit met z'n 2 of 3 aan het doen bent, mag je ook best even door elkaar. Hey, of om de tafel heen. Ja, maar denk wel aan die afstand. Hey, ja. 1, 2, 3. Wissel. Come on. Nou, we hopen dat jullie weer lekker wat gedaan hebben. En we zien jullie graag de volgende keer weer.